In juni schreef ik me in bij de Kamer van Keephandel. Als ik dwaande ben met het opstarten van mijn eigen bedrijf, blijven de rekkens haar opstapelen. Hoe los ik de financiële crisis op mijn eigen bankrekken op? Ik kom vaak let thuis met een lege maag en net zo volle nocht om eten te sieren. Via internet zit er brood en eten binnen jelle uren op tafel, maar dat is net goed van mijn zoons en echt net voor de beurs. Via thuisafgehaald.nl kies bij mensen thuis voor de kostprijs een gezond potje eten op heljen. Van de Jonas eet ik voor €2,50 hiete bliksem of in echt gay Fries gleurne janke. In 4 woorden wie Annie. Goeie. Hoeveel liters komen er haast? In totaal ben we met zo'n. Zie je heel vaker verzappelen mensen? Ik zie je wel vaker voor meer mensen, ja. Ja. Ik vind het ook wel leuk om van mensen te zien. Hey, en ik zeg op het doorstien en Jo ben ik nog voedingsconsulent. Ik ben gewichtsconsulent. Oh, sorry. Maar ik ben ook nog dominee, dus het is een beetje... Dat knipt er straks maar uit, maar... Waarom? Maar je mensen net weten dat je dominee bent? Ja, wel. Dat weten ze wel, toch? Ja, dat weten ze wel. Ja. Dus ik zie er ook wel eens iets sterker. Ja. Dat vind ik ook wel leuk, ja. Terwijl met mensen, met ons welzijn te doen, hè? Van eten en, en predikant wezen. En, dat vind ik, het is nu weer een combinatie, maar ik kom van oorsprong uit de Zwarg, dus ja. Mensen hebben altijd je aandacht, hè? Maar dan maak ik nog appelschillen van de... Oké. Zal ik dat eerst maar even doen? Ja. Dan kreeg die ik net weer. Ja, dat is dat hier het triet, ja. En omdat het over financiën, hè? Hoe eigenlijk, ja, soort mensen, net de mensen die naar de voedselbank in. Maar hoe doet dat nou alweer even? Nou, ik heb een boekje opzocht. Dat boekje dat leidt nog onder in camera. Dat boekje heb ik 24 jaar geleden gekocht. En 24 jaar geleden, toen we in de treien ben, een stuk jonger. En ja, dan moest ik wel eens rekenen van hoe kom ik eroen. En in dat boekje daar zit ook nog wel van, dat ik precies opschreef ook uitjoen hier. Ja. Wat schaft de pot? Hemel en aarde. Hemel en aarde. Hemel en aarde. Ja, het zou hier de bliksem wezen, maar mijn zweerte appels bleken op te wezen. Uh-oh. Maar ik heb nog wel zoere appels en preparen. Dus, De B van bezuinigen, maar even zien, wat is die? Cavia, volging in cavia? ja, Monique had een cavia hoor, ja. Ja. Die hebben we nog correct net verkocht van de... Ik hoorde een kanarie verkocht van 10 koek, zeker de appelskeer. Dat hiek ik echt net zin meer ook. Doe je postcrisis. Ja, we hebben het door. De kanarie had ik verkocht, mijn kouwen van 10 de koekerappelskeerpje. Ja. Waar is die kanarie weer dat wel? Nou, het zit wel een algemene kanarie best hebben, want... Algemeen gebruik. voor algemeen... De huiskanarie. Ja. Ja. En als het west is, dan komt er niet meer meer. Hallo, goeiedag. Annie.